Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Ik ben Sitje Grigge en ik kom hier op dinsdagmorgen en op vrijdagmorgen op Squallen als vrijwilliger om de band die dat nodig heeft even wat bij te helpen. Fleur en Eline ben hier gehoord en ik heb dus geconstateerd dat ik wel een beetje probleem in mijn omtrek en oppervlakte, maar de lengtematen en de oppervlaktematen. En daar ben ik weer in aan het oefenen. Nou, kun je hier zien. Want hoeveel vierkante decimeters kunnen hierin? Hoeveel vierkante decimeters kunnen hierin? 100. Nou, ik heb van mijn pensionering heb ik hier met grote plezier en nog aan de squallen werken. En toen na de vakantie een collega bellen van Soest, u nog eens helpen willen. Toen heb ik dat met plezier oppakt. Dezelfde winkel nog steeds. Hebben jullie weer iets prachtigs hangen voor €83,50. Daar was ik weer. Goedemorgen. Ik zei, alsjeblieft. Maar ik moet dus wel wat geld terug hebben. Hè? Je krijgt €27 terug. Nou, ga eens even kijken. Je komt vaak bij dit in de klas vaak toch wat probleempjes hebben om alles goed te volgen. En het zijn vaak hele lichte dingetjes. En als je dit er nou krijgt even uitpikken kennen, dat bij dan maar verder kennen. En dat stukje oppakken kennen, dat jou voor bij een heel stuk zelfvertrouwen. En daar hammer ik er wat op. Maar dat is vaak het liedje zetje wat ze nodig hebben om lekker in hun veld te zitten en het gevoel te hebben van, nou, ik snap het. En dat is voor mij belangrijk. Ik snap het. Ja. Wisten jullie ook wel, toch? Ja. Ja. Zoek van meer informatie over een oor op uw Facebook-site.